Dit is mijn beslissing in deze zaak. De zaak is afgedaan. Dank u wel. Weet je dat jij gek bent, zegt ze tegen me. Het is zo triest dat mevrouw het niet wil inzien. Je bent een hoer, zegt ze tegen me. En je gaat met je zoon naar bed. Zo vals en gemeen ben jij. Ja, dat ken je van je eigen vrouw, zeg ik. U heeft gezegd, je moet niet zo zeiken. Respectloos ben je, je bent brutaal. Je bent een grote, dominante kutbeheerder. Dat heb ik er ook gezegd. Dan denk je, die mensen die zijn echt psychisch gestoord. Die moeten hier weg, uit de buurt, opdonderen. Ik ben nooit goed in jouw ogen geweest, leugenaar. Ik ben onderweg naar Middenmeer in Noord-Holland. Daar woont Tineke al zo'n 30 jaar in een mooie rijtjeswoning met een flinke achtertuin. Niks te klagen, zou je zeggen. Maar niets is minder waar. Want de enorme kastanjeboom van de buren overschaduwt niet alleen haar tuin, maar ook haar woongeluk. Die boom is net als een donkere wolk. Hij haalt je blijdschap weg. Hij maakt je down. De buren, Maria en haar zoon Rutger, snappen niet waar de buurvrouw zich nou zo druk om maakt. Zij zijn juist dol op de kastanjeboom. En volgens hen klaagt de buurvrouw puur en alleen om hen te dwarsbomen. Ik vind haar dominant, bazig. Controle uitoefenen. Dat vind ik. Inmiddels groeit het geruzie beide partijen behoorlijk boven het hoofd. En dus is het de hoogste tijd dat meester Visser de bijl aan de wortel van dit conflict komt leggen. Nou, dit is onze tuin waar we heel erg blij en trots op zijn. En dit is onze prachtige boom. Ja. Heel mooi. Nou, moet je kijken. Hier hebben we dat grote gedrog die al ons licht wegneemt. Het is heel bedreigend. Het maakt je down, verdrietig. Het is een spook wat je leven beheerst. Deze boom die straalt werkelijk liefde uit. Je zou er eigenlijk ook troost bij kunnen vinden bij deze boom. Als je hem omhelst. En die geeft geen warmte, maar die heeft wel liefde in zich. En dat voel je. Nou, kijk. En dan hoop je dat je je was lekker buiten in de wind kan hangen. En dan denk je, als het eindelijk klaar is, van hé, lekker, mijn was is schoon en fris. Nee, dan moet je het nog nakijken als je binnenkomt. Want geregeld zitten er spinnetjes en torretjes en troep in. Nou, daar is er griezelig van. Dus dat, nog eens een keer dat gedrocht. Die boom, dat is gewoon een nachtmerrie. Zomers hebben we ook veel plezier van de boom. Want dan geeft hij echt koelte en schaduw. We zien de wolken niet, we zien de zon niet. Het ontneemt je al je vrijheid in je eigen tuin. Ik zou giga blij zijn, en niet alleen ik, maar de hele buurt, als dat rotting hier weg is. Ik ben helemaal klaar met het gezeur over die boom. Ja. Dat is zeur op niks af. Nou, daar zijn we dan. Op een steenkoude dag in Middenmeer. Het is min 7 vandaag. Er wordt hier zelfs geschaatst op de sloten. Heel idyllisch. Maar daar komen we niet voor, want er is bonje in de hut. Maar een mooie dag om het ijs te breken, zou ik zeggen. Eens even kijken waar we zijn. Dit is het huis van Tineke op nummertje 52. En daar, bij de buren in de tuin, daar staat dus die grote boom waar zij zo'n hekel aan heeft gekregen. Nou goed, ik ga beginnen bij Tineke. Eens even kijken of de koffie klaar staat. Of de warme choco. Het huis van de buren staat te koop trouwens. Zal toch niks met de ruzie te maken hebben? We gaan op onderzoek uit. Goedemorgen. Hey, goedemorgen. Victor. Dag Victor, kom erin. Ik kom kletsen over de boom. Nou, het gedrag bedoel je, zeg. Oh, is zo erg? Echt wel. Nou, ik ben benieuwd. Zullen we maar gelijk doorlopen dan? Ja. Och, ja. Dat is hem, hè. Dit is het gedrocht. Dit beïnvloedt ons leven. Echt waar? Echt wel. Het begint met
Zoals je nu ziet, hè, de knoppen worden gemaakt. Daar valt de buitenste huls van af. Die is kleverig. Dat ligt overal. Ja. Dat loop je lekker naar binnen. Plak, plak, plak door je huis heen. Dus je hebt er ook nog een boel werk van. Echt wel. Nou, kijk. En dan gaan we gewoon weer, ook in de winter, de rotzooi van de buren opruimen. Want het blijft komen, hè. Want wat er niet meer af van de boom afkomt, dat komt wel bij hun van het erf. Dat waait gewoon onder de schutting en over de schutting heen. En dan blijf je maar opruimen en maar kastanjes rapen. Het lijkt wel of er geen end aankomt aan die troep. En dan vegen we maar weer. Zodat we weer een beetje plek krijgen op ons eigen erf. Nou zag ik wel dat het huis van de buren te koop staat. Dus dat is goed nieuws. Ze willen weg. Ze zijn al weg. Ze zijn al weg. Al 5 maanden. Waar naartoe? De Limburg. Oh, dus lekker ver weg. Ja, geweldig. Ja. Dan horen ze in ieder geval maar, niet. Maar even, hè. Waarom maak je je dan nog zo druk? Waarom wacht je niet gewoon omdat op de nieuwe bewoners en dan ga je kletsen over de boom? Nou, ten eerste omdat ze ons met zo'n puinhoop achterlaten. En denk jij dat hier iemand anders in wil gaan wonen met zo'n zootje in die tuin? Jij denkt dat zij het huis niet verkopen? Nee, dat denk ik niet. En vanwege de rotzooi. Het is één grote puinhoop, één grote bende hiernaast. En wij zitten met die troep. Asociaal vind ik het. En dan denk je dat je alles gehad hebt en dan heb je hier zo'n achterlijke scheve schutting staan. Je ziet gewoon, die haag die zoekt licht. En die groeit onze tuin in en drukt de schutting onze tuin in. Omdat die licht zoekt. Dat is toch niet normaal? Dat wij dat allemaal maar gewoon moeten vinden. En dan gaat de schutting hierover in een stalen hek. Ja, alsof je in de gevangenis wordt geplaatst. Het ziet er toch niet uit zo? En wie heeft het er neergezet? De buren. En waarom? Nou, ik denk omdat er misschien een stuk van de schutting stuk gegaan is. Wij waren niet thuis, dus doen ze gewoon maar wat. Geen overleg. Hoppatee, we halen ergens iets vandaan en we zetten het neer. En hoe lang speelt de hele kwestie met de buren al? Rond zo'n 30 jaar. Zo lang wonen we hier. Ja, ja. Zullen we binnen met een glaasje choco? Het liefst. Kopje koffie. Heb jij slagroom bij je dan? Even door te kletsen. Komt u maar. Lekker. Goedemorgen. Goedemorgen. Hallo. Arjen. Victor, leuk je te ontmoeten. Victor, dit is mijn echtgenote Arjen. En mijn vriendje is een beetje ziek. En mag ik vragen wat er... Hij heeft de ziekte van Parkinson. En hij is aan het dementeren. Dus hij praat heel moeilijk. En nou, het wordt allemaal een beetje moeilijker voor mijn vriend. Ja. Maar wij zijn een team, dus wij redden ons er wel mee. Hè? Verdrietige situatie. Absoluut. Heel verdrietig voor ons allebei. Ja. Laten we eens beginnen bij het begin. Jullie kwamen hier 30 jaar geleden ongeveer wonen. En toen? Wij waren hartstikke trots. Wij hadden het eerste van ons leven een huis gekocht. Lekker in de ruimte, in een dorp. Veel groen. En we dachten, nou, we zijn voor elkaar, hè? Dit is het. Dit is het. Maar al heel snel kwamen we erachter dat het niet zo leuk was wonen. Want? Met onze buren, want de buren waren behoorlijk lawaaierig, luidruchtig, ruzie, vechtpartijen. En dan konden we echt knokken? Ja, echt knokken. En het is ook wel, het gebeurde heel veel dat ze elkaar zaten te treiteren met muziek. Dus moeder die had bijvoorbeeld klassieke muziek op. En dan waren de heren daar niet van gediend en die gooiden boven de hardrock erop. En de hele buurt mocht ervan meegenieten. Nou, zij gedroegen zich gewoon als een familie Tokkie. Grove taal, onbehouden gedrag. Er valt niet mee te communiceren. Je kunt niet met hen in overleg. Het enige wat je terugkrijgt is psychisch geweld, psychische mishandeling, vind ik het gewoon. Als ik bijvoorbeeld dan naar de deur ging bij de buren van... jongens, kan het wat zachter? Hè? Je weet, ik heb een zieke man en wij hebben rust nodig. Want ja, dat is heel belangrijk voor iemand die ziek is. Als je al antwoord kreeg, dan was ik dat KUT-wijf. Of je bent een omhooggevallen trut en je hebt altijd wat te zeuren. Echt waar, zo erg? Echt wel. Maar zoals jij het nu vertelt, klinkt het alsof je gewoon geterroriseerd bent in je eigen huis. Nou, dat is ook zo. Het is gewoon, we zijn gewoon getraumatiseerd in dit huis. En nog? Ik ben er hartstikke klaar mee. En het is dat ik niet in het vermogen heb om een advocaat in aan te schaffen. Anders had ik dat gedaan. Maar nu hebben we meester Frank Visser. Nou, en dan zullen we hopen dat hij ons kan helpen met dit op te lossen.
Wat is jullie eis voor meester Visser? Onze eis is dat de boom weggehaald wordt. Dat de schutting en de haag die er tegenaan gedrukt staat weggehaald worden. En dat er een schutting vernield wordt. Dat is mijn eis. Het is mij duidelijk. Tot straks. Ik kom jullie halen als meester Visser onderweg is. Dank je wel. Tot zo. Ja. Nou, dat is een hele toestand. Wat een ellende. De buren zijn dus inmiddels verhuisd naar Limburg. Maar volgens Tieneke zijn het dus enorme tokkies. En zijn ze berucht in de hele regio. Er valt ook niet mee te praten, zegt zij. Ik ga toch een poging doen. We hebben dus aan Maria gevraagd om deze kant op te komen vanuit Limburg om over de zaak te praten. Als het goed is, heeft ze haar zoon meegenomen. Hoi. Goedemiddag, mevrouw. Goedemiddag, met me Maria. Victor. Rutger. Victor, de zoon van? Ja. De zoon, ja. De zoon. Zullen we eens even naar de hoofdrolspeler gaan van dit moment? De boom. De boom. Kom binnen. Kijk, daar hebben we hem. Ja. Ja, het is een grote boom. Het is een prachtige grote boom. Hij is zo van onder ook wel indrukwekkend. Hij is prachtig. Ja, ik zie aan u dat er iets gebeurt als u bij de boom in de buurt komt. Ja, ik heb hem met mijn man samen. Was het zo'n klein boompje. Hebben we hem geplant. Ja, want uw man is inmiddels overleden. Ja. Heb ik begrepen. Ja. Dus hij is ook nog wel een dierbare herinnering voor u. Ja. Maar aan de andere kant, u woont er niet meer. Nee, ik woon dus niet meer. Dus u zou ook kunnen zeggen, joh, kan mij die boom schelen? Nee, nee. Want ik vind dat hij een meerwaarde geeft aan het huis. Kijk. En daar hebben we een puntje, want daar is de buurvrouw het niet mee eens. De boom voelt als een bedreiging, een verlengstuk van de buren. Het overweldigt je, het maakt alles donker. Zij wil haar wil opleggen. Ja, en daar bent u klaar mee? Ja, daar ben ik helemaal klaar mee. Zullen we even naar binnen gaan? Daar ja. Is het net een stukje warmer dan hier buiten. Om verder te kletsen. Ja. Past u op de waslijn? Ja, die ken ik wel. Nou, daar zitten we dan. In een leeg huis. Koud. Maar goed gezelschap, zullen we maar zeggen. Yes. De buurvrouw heeft onder andere verteld dat eigenlijk gedurende 30 jaar het één grote bak ellende is geweest qua lawaaioverlast. Geluidsoverlast. Ruzies. Geschreeuw. Ja, het zijn hele enge, angstaanjagende mensen. Je weet niet... Je kunt ze niet peilen. Je kunt ze niet inschatten. Het was gewoon griezelig om ernaast te wonen. Weet u wat het is? Zij hebben overal last van. Ja. Overal zit ze over te zeiken. Maar heeft ze een punt? Nee. Wij hebben ruzie. En openlijk. Maar zij gaat naar een ander mens toe. Lullen. Ze roddelde over. Ja. Heel erg. En wat was dat verhaal dan, wat ze vertelde? Nou, dat ik opgenomen ben geweest. En dat ik eigenlijk gek ben. Want u bent opgenomen geweest in een ziekenhuis? Psychiatrisch ziekenhuis. Okay. En dat was vanwege de depressie. Ja. Maar ja, mensen weten niet wat een depressie is. Nee. Dus dat werd met de overburen besproken. En dat werd met de buren van de hoek besproken. En dat werd met naast de buren besproken. Iedereen moest het horen en weten. En hoe voelde dat voor u? Nou, dat is natuurlijk super verdrietig. Heel verdrietig. Heel vervelend. En daarom zijn we weggegaan. U bent eigenlijk gewoon de buurt hier ontvlucht. Ja. Ja. Hè? Daar komt het op neer, schat. Ik vind het gewoon heel laag bij de grond. Ik heb niet zo gehandeld. Ik heb er één keer heb ik eruit gemaakt. En dan heb ik gewoon gezegd, je bent een grote dominante kut. Ben je er, dat ben je. Dat heb ik er ook gezegd. Een super asociaal gezin, absoluut. En ik vind het nog asocialer dat ze dus ook met de stille trom mooi vertrokken zijn. En de buurt met de troep laten zitten. Zo kun je toch ook niet ergens opnieuw beginnen. Andere plek gewonen, ver van mijn buurvrouw vandaan. Kom binnen en dan kunnen jullie zien dat wij aan het verbouwen zijn. En hoe voelt een volgens mij Amsterdamse zich in het Limburgse land? Geweldig. Ja. Geweldig. Wat fijn. Ja. Maar heeft u sinds u verhuisd bent naar Limburg nog iets van de buurvrouw gehoord? Ja, ik heb een kaart gehad. Een kaartje? Ik heb ze een kaart gestuurd met kerst.
Om ze een goede nieuwe toekomst in hun nieuwe woonplaats te wensen. Nou, ik heb hier een kaart. Gefeliciteerd. Staat hier van Tineke. En wij wensen jullie daar alle goeds toe. Ondanks al die 30-jarige gedonder en getreiter gun ik ze nog steeds een goed leven. Maar de grote kastanje moet nu dan toch eindelijk weg. Die kaart is gewoon ontzettend lief bedoeld. Zij beginnen opnieuw, dat gunnen we ze van harte. En dan gaat ze me dan schijnheilig lopen vertellen. Met alle respect, laat ons met de overlast van de kastanje zitten. Nou, volgens mij heb ik het hartelijk doen overkomen. Ik werk vanuit mijn hart. En dan zegt ze, ook de omringende buren, dan gaat het gelul weer, willen graag weer licht. Dus haal die boom weg. Absoluut is de kaart lief bedoeld. Je gunt toch iedereen een beter leven? Ja. Ik krijg gewoon het gevoel dat ze dat helemaal niet meent, wat ze zegt. Want er is geen respect bij deze madame. Zij stuurt me alleen maar de kaart om een trap na te geven. Toch vraag ik me af, waarom laat je ze niet helemaal met rust? Waarom denk je niet, ze zijn weg. Die boom, oké, die is groot. Maar er komen nieuwe mensen wonen, nieuwe start. Daarmee los ik die boom op. Ja, maar het is niet zozeer de boosheid over de boom. Het is gewoon de impact van alles wat er is gebeurd. En het is niet opgelost. Dat is het, hè? Dat is het. Het is niet opgelost. Het is ook die 30 jaar die meetelt. Ja, uiteraard. En het is bijna een soort van principe kwestie geworden, heb ik het idee van, maar ik laat niet met me sollen. Ja, want zo ben ik toevallig. De buurvrouw heeft als eis dat de boom en de haag omgaan, dat die weggaan. En dat er een nieuwe schutting komt op uw kosten. Ja. Heeft u een tegeneis? Ik zou eens een keertje willen dat ze de mond dicht hield. En dat we eens een keer van eraf zijn. En dat de boom blijft staan. En dat ze die schutting zelf maar mag betalen, vind ik. Het is mij duidelijk. U bent strijdvaardig. Dat is de buurvrouw ook. Meester Visser is onderweg. Ik kom u zo meteen weer halen, zodra hij in de buurt is. Oké. Het is een hele trieste zaak vandaag. Aan de ene kant hebben we het verhaal van Tineke, die zegt dat ze geterroriseerd is jarenlang door haar buren. Door middel van lawaai en asociaal gedrag. Maar aan de andere kant hebben we het verhaal van Maria, die zegt dat ze is gepest door de hele buurt. En dat Tineke eigenlijk die hele buurt tegen haar heeft opgezet. Hoe dan ook, ik heb een beetje het gevoel dat al die ellende van de afgelopen 30 jaar nu samenkomt in de achtertuin. In een boom, een haag en een schutting. Ik ben heel erg blij dat meester Visser onderweg is. Die heeft een bomenexpert bij zich. Ik ga beide partijen erbij halen. Tineke, ben je zover? Kom je erbij? Ja. Warm genoeg aangekleed? Yes. Het is heel koud. Yes, I know. Ga ik de buren halen? Ja. Goedemorgen. Ja. Ik stond al in de gang. Komt u erbij? Nou, jullie kennen elkaar. Jullie hebben zo'n 30 jaar naast elkaar gewoond. Yes. En aangezien er in die jaren zoveel ellende is gebeurd, vind ik het eigenlijk niet eerlijk om jullie te vragen om elkaar een hand te geven. Dat praktiseer er niet over. Oké, nou. Laten we eens beginnen, Tineke, bij jou. Misschien kan jij nog één keer aan de buren uitproberen te leggen waarom die boom jou zo stoort. Die boom die neemt ontzettend veel licht uit onze tuin. Die boom die neemt heel veel water uit onze tuin. Deze boom is een prachtige boom, buurvrouw. En u overdrijft dat u helemaal geen zonlicht hebt en wateroverlast. Het komt niet van de boom. Alle buren hebben er last van. Ja, tuurlijk. Maar bij ons komt het meeste in de tuin. Altijd. Rodde tante. Ja, dat vindt zij sociaal. Dat ze zeuren kan over dingen naar anderen toe. Ze voelt zich dan belangrijk, denk ik. Dan hebben we daarnaast nog de schutting in de haag. Ja. De schutting groeit zo snel en wordt zo groot, die duwt de haag, die duwt de schutting onze tuin in. En het is nu geen vertoning zo. Het ziet er niet uit. Hoe komt die daarbij? Dat is te zien. Raaskalmheid. Hoe heet het? Een poot uitdraaien, proberen nog iets los te krijgen. Is dat zo? Nee hoor. Ja hoor. Nee, absoluut niet. Beschaafde tante. Je wilt een gesprek voeren, maar ze begint meteen te schelden, te schreeuwen, zichzelf te verdedigen, terwijl er niks te verdedigen viel. Deze buurvrouw zegt dat u jarenlang
de buurt tegen haar heeft opgestookt. Nee, dat is niet waar. Pertinent niet. Door te roddelen? Nee, is niet nee, waar. Nee, tuurlijk niet. Nee. Dat is wel waar. Je bent ook ik had daar de kans niet voor. Tineke is een roddeltante. Dag in, dag uit. Ik ben nooit goed in jouw ogen geweest, leugenaar. Hoe kan mijn buurman mij vertellen dat ik gek ben? Nee, dat heeft ze niet voor mij. Dat maar is ook niet jou. Voor mij. Nee, hoor. Zeker. Echt niet. Nee. Nee, hoor. Jij bent een oude hoer. Maar ze doet net of ze nou een heilige Madonna is. Dat is ze niet. Heeft u dat verteld tegen de buurvrouw? Nee, de buren komen bij mij. Wat is er aan de hand? Er wordt aan ons gevraagd of wij elke dag ruzie maken. Zo klinkt het door aan de andere buren. Het is de moeite niet waard om daar boos over te worden. Nee, ga toch op met je wijze blikken. Het is een zielig persoon en daar kun je niet mee communiceren. En daarom heb ik meester Frank Visser gevraagd. U wil altijd gelijk hebben. Iedereen moet er altijd bij getrommeld worden om jou gelijk te geven. Je hebt altijd ruzie, strijd voor jij. Goedemiddag. Meester Visser. Goedemiddag. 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 Fijn dat u er bent. Dit is mevrouw Tineke van nummer 52. En dit zijn Maria. Maria Christ. Haar zoon Rutger. Ja. En die wonen hier bij de te-koopbordjes op nummer 50. Zullen we dan eerst even bij de familie Tichelaar gaan kijken? Is goed. Ga ik vast naar de andere kant? Ja. Dan geef ik jou alvast wat mee. Het meetlint. Heel goed. Dank u wel. Ja. Tot zo. Dan alles vertellen aan meester Visser. Kunnen we mee? U kunt met meester Visser. Allemaal mee, met mij. Ja. Dag. Visser, aangenaam. Nou, ik schrok er wel even van, want ik had ze liever niet in huis gehad. Maar aan de andere kant, joh, wat voor kwaad doet dat? Helemaal niks. Dan zien ze ook hoe wij zitten. Kunnen ze daar weer over mopperen, zeuren. Daar staat hij. En u heeft last van de boom, zegt u? Ja. Er zijn een paar takjes, takken die er wat overheen komen. En de schutting natuurlijk. Ja. Dat wordt niet door deze taxes omvergedrukt. Nou, je kunt zien dat het wel zo is. Nee, dat is niet waar. Jawel, je ziet gewoon dan zet je daar een weg, je meid. Ziet... Nee, mevrouw, ik zet hier geen weg. Nee, maar je gaat zelf maar een... Ik vind het geen vertoning. Nee, dat had in overleg gekund, dat hebben jullie niet gedaan. Dat hebben jullie gedaan. Nee, nou, precies. Van liefde is al een tijdje geen sprake meer. En wat... wat kastanjes? Ja, ja, die komen er genoeg, meester Frank. Ja, en wat blad natuurlijk. Ja, het afval en het licht, want we krijgen geen licht meer als die helemaal in blad zit. Maar waarom krijgt u geen licht als de zon zo komt? Nou, de zon komt, natuurlijk komt de zon zo. Maar tegen de tijd dat wij een keertje hier kunnen gaan zitten, na een werkdag... Oh, dan is die boom, s'avonds, middags om 3 uur is het zonnetje erachter. 4. Hoor. Als het mooi weer is en het is warm in de tuin, wil jij dan absoluut in die zon zitten, hoor. Is het te heet? Victor? Beetje opletten. Ja. Ben je daar? Goed. Ja. Wat ik eigenlijk wil, is op 30 centimeter hoogte ongeveer in het midden van de stam. Ja. En dan hoor ik wel. Als je er bent. Ja. Ik ben nu in het midden van de voet. Ja, zeg maar 3,05 meter. Ja. Dat is de afstand. Oké, okay. Ik onthoud het. Het gaat gewoon niet om hoe ver die boom van de erfgrens staat. Dat grote gedrocht wordt alleen maar groter en geeft meer problemen. Daar gaat het om. Dan gaan we nu even hiernaast kijken. Ja. Want er zijn nog meer dingen die u kwijt wil. Ja. Ik bedoel, Sven heeft het net niet gered in Pyeongchang. Ik zou het kunnen proberen. Hé. Nou, dat ziet er gezellig uit. Dat huis van hun is een rotzooitje, een onafgemaakt, vuil, vies, achtergelaten huis. Het ruikt er, het is niet fris. Zijn er al belangstellenden geweest? Ja, ja. Okay. Al een paar. Ik denk dat onder andere doordat die grote boom er staat... en omdat het zo slecht achtergelaten is, niet verkocht gaat worden, vrouw. Ga toch op, dit is jouw probleem toch niet? Wat over mijn... Jij maakt overal een probleem van. Nee, buurvrouw. Oh, nee, buurvrouw, nee. Jij maakt geen probleem. Nee. Weer een probleem. Een oude zeur is het. Nou, dan gaan we door de riante schuifpuien, Victor. Ja. Nee, dat is toch een asset bij de verkoop. Ik zie daar onze deskundige al. Hoe is het? Dag. Hallo. Nou, we zien hier een kastanje. Inderdaad. Hoe ziet hij eruit?
De boom is in principe wel gezond. Ik zie geen grote wonden, ik zie geen rare oksels. Hij begint over te hangen. Ja, want hij is ook licht. Ik begrijp het waarom even niet, hoor. U bent eigenlijk een beetje, als ik kijk even hier omheen, de enige die wat begroeiing in de tuin heeft. Ja, ja. Gezellig. Gezellig als je het bijhoudt en dat een ander er geen troep van heeft. Wij doen het ook. He? Wij hadden de mooiste tuin toevallig. Bijhouden. Je scheurt overal over. Altijd. Ik heb er nog nooit anders meegemaakt. Ik heb het allemaal wel gezien. We gaan nu naar de hoorzitting. Ja, ik zie u straks allemaal terug. Dat was strakjes. Ja, dat is ik voor uw hoed. Stop. We hebben zojuist tijdens het locatiebezoek wel gezien dat niet alleen de buitentemperatuur, maar ook de sfeer tussen beide buren tot ver onder het vriespunt gedaald is. Meester Visser heeft zijn best gedaan om zich een weg te banen door 30 jaar burenruzie. Maar laten we niet vergeten dat het vooral gaat natuurlijk om de boom, de schutting en de haag. Ook onze expert heeft zijn onderzoek gedaan. Ik ben ontzettend benieuwd naar de bevindingen daarvan. Die gaan we nu horen tijdens de hoorzitting. Die vindt hier achter plaats in dit hotel-restaurant. En ik ben toch eigenlijk stiekem ook wel benieuwd of het opnieuw Maria tegen de rest van de buurt wordt. We gaan het zien. Ik hoop dat meester Frank Visser door het hele verhaal heen kijkt en ons helpt dat we weer een hele mooie tuin krijgen en dat dat hele grote gedrocht van een boom weggehaald mag worden. Daar hoop ik op. De boom die staat goed. En ze moet niet zo zeuren. Ze zeikt aan alle kanten. Welkom, we zijn hier in het Van der Valk Hotel Wieringermeer. En aan de orde is de zaak tussen Tineke en Arjen Tichelaar tegen Maria en Rutger Krissels. Ja, één ding weet ik. Namelijk dat het nu dus zeg maar zo'n rond 30 jaar burenruzie is. Ja, min of meer wel, ja. Zo is heel het triest. 30 jaar lang heb ik gehoopt dat we het op een of andere manier wel met elkaar konden vinden en dat de problemen en de ellende die we met elkaar hebben gehad opgelost zouden kunnen worden. Maar dat kun je niet serieus menen. De eerste jaren misschien wel. Dat meen ik wel serieus. Want maar je kunt niet 30 jaar lang hopen dat het goed komt. 30 jaar lang hebben we ons best gedaan om dat wel voor elkaar te krijgen. Ach, geloof je nou zelf, meid? Schiet nou toch op. Maar nou zijn ze weg. Ja. En het probleem is niet opgelost. Nou, het grote probleem is wel opgelost. Ze zijn vertrokken. Ja, dat geeft rust. Dat is heel, heel prettig. Ik kan me voorstellen, een heleboel mensen zouden denken van, ik hang de vlag uit en dat was hem dan. Hebben we symbolisch ook gedaan. En niet alleen ik, maar de hele buurt. Maar u stuurt ze nog een kaartje met de kerst. Ik heb ze een keurige kaart gestuurd met de allerbeste wensen. En dat is oprecht gemeend. En daarin ook gevraagd of de puinhoop die ze achtergelaten hebben en de grote boom, of ze daar toch nog alsjeblieft wat aan wilden gaan doen. Daar heb ik geen antwoord op gekregen. Ja. Nou ja, u zegt het gaat om de boom. Maar ja, ik kan er niet omheen dat de boom een onderdeel is van een conflict wat al 30 jaar loopt. Nou ja, waar de boom bij is gekomen. U heeft van het begin af aan geklaagd over het leefgedrag van uw buren. Dat klopt. Ik heb ergens gelezen tokkies. Zo hebben ze zich gedragen. En dat hoef ik niet eens te verdedigen, want iedereen op de buurt heeft dat zo ervaren. Iedereen. Hoor je wat je zegt? Ja. Iedereen. Ja. U bent de buurman van nummer 48. Ja, klopt. En wat vindt u van? Ik zeg dat het woord tokkies nog netjes is uitgedrukt. Wat is er dan gebeurd? Grote ruzies, scheldpartijen, blaffende honden. Jouw hond blaft elke keer. Los in die tuin. Elke dag. Mag ik eens eventjes over meneer Braaksma zijn boekje open doen? Nou, u mag wel een boekje open doen. Maar goed, meneer Braaksma zegt dat u overlast veroorzaakt. Dat is niet waar. Dat is niet waar. Helemaal niet. Meneer Braaksma, op een gegeven moment was er eens een keer een gesprekje in de tuin. Meneer Braaksma, die was een week geleden was die opgenomen voor weet ik veel. Hij werd met een ambulance weggevoerd. Op een gegeven moment stond hij daar voor het raam met zijn Mitella. En ik kon oprotten. Oprotten jij. Tegen wie had hij het dan? Tegen mij. Tegen u. En toen komt de vrouw van meneer Braaksma. En die duwt zo op mijn vinger. Ze zegt tegen mij, ik ken jouw geschiedenis. Weet je dat jij gek bent, zegt ze tegen me. Weet jij, zegt ze, je bent een hoer, zegt ze tegen me. Ze zegt tegen mij, en je gaat met je zoon naar bed. Hè? Dat zegt ze. Ja. Dat had ze gezegd. Zo vals en gemeen ben jij. Ja, dat ken je van je eigen vrouw, zeg ik. Respectloos ben je. Je bent brutaal.
Zo gaat het dus. Ja, zo gaat het. Ja. Mag ik ook me verweren, tante? Zo gaat het 10 jaar, ja. Zo ben je 10 jaar al bezig. Ja, 10 jaar zijn jullie bezig mij elke keer naar beneden te drukken. Zo probeer jij het te wurmen. Je hebt zelf een heel drank verleden, idioot. Maar is het zo dat in de buurt het verhaal gaat dat mevrouw psychisch niet in orde is? Dat zou heel goed kunnen, want mevrouw gedraagt zich ernaar. En ik gedraag me daar helemaal niet naar. Want ook dat je zegt dat je de tokkie hier bent. Je bent zelf een tokkie. Het is zo triest dat mevrouw het niet wil inzien. Oh. Nou, laat maar eerst maar eens kijken naar die kastanje. Meneer Bas van der Veer. Ja, ja. Inmiddels weet ik een witte paardenkastanje. Ja, inderdaad. Wat is er over die kastanje te vertellen? Nou, boom, hij is in principe heel vitaal. Dat is echt per jaar, ik heb even groeischeuten bekeken... Nou. Zo'n stuk per jaar groeit hij wel, dus hij is wel gezond. Maar ja, het is een boom die de potentie heeft om heel erg groot te worden. Mm-hmm. Maar omdat hij dus eens is teruggezet, vind ik hem heel erg klein. Dan kom ze 4 keer zo groot, kom ik ze tegen. En dan gaat het over meerdere tuinen heen. Maar deze valt door dit snoeien en door hoe die is onderhouden... ook nog binnen de tuingrenzen. Maar daar zit ik nu niet eens zozeer over in. Het gaat mij gewoon om de haag en de heg, dat het weer netjes is. Mm. Ja, nou, dat hek... Dat heeft u oorspronkelijk geplaatst? Ja. Op de erfscheiding? Ja. En die haag, waarom was dat nodig? Nou, dat vonden wij mooi. Dan kwamen de vogeltjes in. Maar ja, zij zeggen, hij duwt die schutting omver. Nou, hij staat helemaal kaarsrecht naast het hek. Ja, toch zit het helemaal los daar. Ja. En dat ijzeren hek, daar hebben zij zich erg aan gestoord. Maar daar komt ze nu mee aan, nu we een half jaar bij... Weg zijn. Nooit eerder gezegd? Nee, dus nooit wat eerder gezegd. Jawel hoor, maar dan krijg je een scheldkanonade en dan ben ik er al klaar mee. Ja, buurvrouw. En het wordt altijd gedaan als wij er niet zijn. Tuurlijk. Nee, dat is flauwekul. En nou krijg ik een scheld. Ik heb niks gehoord. Nee, maar wat mevrouw zegt, dat is wel mijn ervaring in al die jaren. Dat grote veranderingen rond de erfgrens gebeuren altijd als de buren er niet zijn. En zo is het ook gegaan. Hij ging de boom kappen, ik weet niet, 10, 15 jaar terug. Zulke grote boomstronken kwamen in onze tuin terecht. Meneer zei gewoon dat het helemaal niet waar was. Dus ik heb de boomstronken opgeraapt. Ik zeg, hebben we nog meer te vertellen dan? Is dit niet genoeg bewijs? Nou, wij hebben en dan worden ze weer ontzettend boos. En dan ben je weer iemand die... Nee. Wij worden altijd maar boos. En jij nooit, hè? En u heeft het ontkend en u heeft gezegd, je moet niet zo zeiken. Zo werd het gezegd. Want de boom is nu gesnoeid, dus nou moet je je snaad houden. Daar kwam het op neer. Ja. Ik heb jou die boom zien afschragen en ik zie toch dat ding, ik zie de bonken door je dak, door je eigen dak vallen. Door mijn eigen dak, ja. Ik zie ze over de schutting vallen. Nee. Daar gebeurt nogal wat daar in die wijk. Er worden incestbeschuldigingen geuit. Er worden ongepaste opmerkingen gemaakt. En dan is het zo moeilijk om goed met elkaar om te kunnen gaan. Ja, dat kan. Dat begrijpt u nu wel, denk ik. Ik vind het een grote leugen. Nee, maar ze is niet alleen. Ze heeft de nee, maar dat getuigt ook. Eigenlijk precies wat ze aan het doen is. Praten met iedereen over ons. Ik hoef niet over u te praten, want de buren merken het zelf. Goed, dan sluit ik de hoorzitting. Ik zie u straks terug en dan zal ik u vertellen wat ik van de zaak vind. Ja? Ja. Oké. Okay. Die boom die ontneemt ons alle vreugde hier in de tuin. Dus je hebt een huis en een tuin en je hebt er geen lol meer van. Het is een ellendeling van een vrouw. Een ellendeling. Ik was benieuwd hoe je vond dat de hoorzitting gegaan is. Ik weet het niet. Ik heb er niet zo'n goed gevoel van. En wat zou het voor jou betekenen als hij inderdaad zou mogen blijven staan? Dan heb ik al mijn best gedaan en dan heb ik pech. Ze ligt alles bij wat los en vast is bij elkaar. Stel nou dat meester Visser toch zegt, de boom moet om. Dan heeft ze toch doorgedramd en haar zin gekregen. Dames en heren, na een lange emotionele dag is het eindelijk tijd geworden voor de uitspraak. Maria en Rutger hebben na 30 jaar ruzie... gekozen voor verhuizing naar Limburg. En de grote vraag is eigenlijk... moeten de boom, de haag en de schutting ook verhuizen?
Ik wil u allemaal vragen om te gaan staan, want de enige die daar het antwoord op heeft is meester Frank Visser. Gaat u zitten als u wilt. Uitspraak in de zaak van de familie Tichelaar tegen de familie Kriesels. De kastanjeboom waarover Tichelaar klaagt, staat wettelijk gezien ruim genoeg uit de erfgrens. Dat betekent dat die boom alleen dan alsnog weg moet als deze boom onaanvaardbare hinder oplevert. Is dat hier het geval? Volgens vaste rechtspraak is bladafval en het ontnemen van zonlicht gedurende een deel van de dag onvoldoende om van dergelijke onaanvaardbare hinder te mogen spreken. Deze rechtspraak is ook van toepassing in deze zaak. Ja, er is bladafval en behoorlijk. En ja, de boom houdt een aantal uren per dag de zon tegen. Maar, nogmaals, volgens onze hoogste rechters hebben buren dit van elkaar te accepteren. En dat betekent dat de kastanje juridisch gezien niet weg hoeft. Wat betreft de haag en de schutting geldt het volgende. De schutting is wat we juridisch noemen mandelig. Hij is eigendom van beide partijen. En dat betekent dat beide buren in beginsel gezamenlijk in onderling overleg voor vervanging moeten zorgen. Nou, u voelt hem al aankomen, dat is 30 jaar lang niet gelukt en het gaat ook nu niet lukken. Ik vind het mede daarom geen goed idee om dat nu nog af te dwingen. Familie Kriesels is verhuisd. Na al die jaren lijkt het me praktischer dat familie Tichelaar dat regelt met de nieuwe buren. Samenvattend moeten alle vorderingen van de familie Tichelaar dus worden afgewezen. De tegenvordering van de familie Kriesels, dat Tineke Tichelaar nu stopt met klagen en lastigvallen, is op zich wel gegrond. Na zo'n 30 jaar burenruzie hebben de Kriesels de handdoek in de ring gegooid en zijn vertrokken, eigenlijk, ik zou zeggen, zo ver mogelijk. Helemaal naar Limburg. En naar mijn oordeel moet ook Tineke Tichelaar nu ophouden met klagen. Zo niet, dan moet Tineke Tichelaar een boete aan hun gaan betalen van 100 euro per keer met een maximum van 5000. Dit is mijn beslissing in deze zaak. De zaak is afgedaan. Dank u wel. Maria en Rutger, van harte gefeliciteerd. Dank u wel. Dank u wel. De boom mag blijven staan, de haag blijft staan en de buurvrouw mag niet meer klagen. Ik hoop dat ze dat doet. Anders gaat het geld kosten. Ja. Voor jou een bittere pil, denk ik, Tineke. Het is zoals het is. Maar je wilde graag de boom weg hebben. Ja. En dat is niet gelukt. Nee, nou jammer dan. Het is niet anders. Nee, precies. Ik wens jullie in ieder geval allebei het beste. En ik dank u vanavond voor uw aanwezigheid en wel thuis. Dank u wel. Nou, meester Visser, het zit er weer op. Ik vond het een pittige zaak. Maar ik mag toch hopen dat nu na 30 jaar de kou definitief uit de lucht is. Nou, dat denk ik wel. Ze zijn uit elkaar. En weet je, verhuizen is soms de enige optie. Ja. Zit u nou te kijken en wilt u ook gewoon heel graag dat de buren verhuizen? Wacht dan niet langer, mail of bel ons. Komen we zo snel mogelijk naar u toe. En dan lossen we de zaak op. Zo is dat. Bedankt voor het kijken. Tot volgende week. Lekker naar huis. Ja. Hè? Wat was het koud vandaag? Ik vind het toch vreselijk, die kou. Nou, je moet het niet overdrijven. Zolang je niet aan de brugleuning ligt, is er niks aan de hand.